De skee aan het paan van Mega Noord, hier achter mij aan de Tipsterwei in Ije, is bij Dijljoch goed te zien. Toonsdioen ontstiet er in de dashboard van een trekker brand. De meesten hebben nog proberen om het vuur uit te maaien, maar dat slagen net en doe die het rap. De brandwacht kwam machtig te plak, wielst omstanders nog douane wienen om spul uit het paan te redden. Tijdens de brand wieden een soort explosies te jaren, vermoedelijk trekkerbanden. Voor de brandwacht wie er één groot gevaar. Dat wie een grote gasfles die in het paan stier. Als die vlam vatten zou, dan zou die stekvlam niet aankennen van 30 à 40 meter. Als die explodeert zou de scherven wel eens 300 meter in de ronde vleenen kennen. Er lijden verschillende zonnepanelen op het paan wat in 2018 opleverde waren. Troch de brand binnen deeltjes roet en stukjes glas van de zonnepanelen verspraat in de omjouwing. Ja, de zonnepaneeldeeltjes en roetdeeltjes eigenlijk chemisch heel naar gevaarlijk binnen, maar het is wel vervelend dat het in de tuin leidt. Dus in principe als ze een handskontje zo'n doet en dat oppervagers in de klikkelgoois is prima. Voor de rest gewoon had ze les van even opbrommen. De dieken rommelt de gemeente sowieso op, de veeghouders binnen al onderwijs, dus dat wordt heel netjes opbrommen. De brandwacht had trouwens de stoplijn de verzorgen dat de achterkant van het paan, op reken en wetterskeer verder net beschadigen rekken. Dubbelsoer voor de ondernemers is dat ze na een week vreed krijgt een IPD organiseren hier. Die liep het nou net terug te gaan.